Oké. Kom, ga mee naar het dorpscafé. Neem je allerbeste vrienden mee. Want we vieren feest vandaag en iedereen doet mee. Hoi daar heen, ha ha ha, hoi daar heen, ha ha ha, hoi daar heen, ha ha ha, hoi daar heen. Kom, ga mee naar de buitenstad, trek je allerbeste pakje aan. Want we vieren feest vandaag, dus laten we maar eens gaan. Hoi daar heen, ja ha ha, hoi daar heen, ja ha ha, hoi daar heen, ha ha ha, hoi daar heen. De schijftrompet, het klarinet, het grote, grote trom. Kom, ga mee naar het dorpscafé. Neem je allerbeste vrienden mee. Want we vieren feest vandaag en iedereen doet mee. Hoi daar heen, joepie joepie, ha ha ha, hoi daar heen. Mijn naam is Walter van Damme. Ik woon in Hoofdplaat aan de West-Langeweg te Hoofdplaat. En Hoofdplaat bestaat 240 jaar. Kunt u misschien iets over de geschiedenis vertellen? Ja, natuurlijk. Hoofdplaat is ingepolderd in 1778. Het is een polder voor de Wilhelminapolder. En die is ook in tweeën gedeeld door de Scheidingsdijk. De eerste bewoners waren boeren en dijkwerkers. En naderhand is Hoofdplaat ontstaan. Wij zijn de Zangmerels en we komen uit Ede. En binnen 3 weken, de 24e van juni, zijn we weer te bezien bij de Vlasdag. En dat is een hele leuke happening. Als wij er zijn, is dat zeker zo. Komt Kom allemaal. allemaal naar Ede. Zie. Dankjewel. Nee, maar dat. Bedankt, dat was het. Met pijn in het hart.